Een robot in de operatiekamer. 40.000 man bij het bevrijdingsfestival. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Aan boord van een cruiseschip uit Vlissingen, de Hondius, is een dodelijke variant van het Hantavirus uitgebroken. 3 opvarenden zijn daaraan overleden. Onder hen een echtpaar uit Friesland. Inmiddels is bekend dat meerdere opvarenden besmet zijn. 2 mensen liggen in Nederlandse ziekenhuizen. Het cruiseschip van rederij Oceanwide Expeditions meert dit weekend aan op Tenerife op een afgesloten, geïsoleerde plek. Dan worden alle andere mensen van boord gehaald. Maandag 4 mei, de dag van de dodenherdenking. Nu de oorlog ruim 80 jaar geleden werd beëindigd, zijn er steeds minder mensen die die periode hebben meegemaakt en er uit eerste hand over kunnen vertellen. Hoe zorg je ervoor dat de Zeeuwse verhalen van toen niet vergeten worden? Daarmee worstelt ook de Jeugdtheaterschool Zeeland. Zij maakte een toneelstuk speciaal voor 4 mei. Wij gaan jullie een verhaal vertellen. Over de Tweede Wereldoorlog. Ja, maar ook over het nu. Ja. Nee, niet over het nu. Dat vind ik te naar. Nee, daar ga ik ook niet meedoen hoor. Maar we vertellen het op nu. Dit jaar gaat het over hoe verhoud je je tot het nu. Dus we maken een voorstelling over de Tweede Wereldoorlog van 82 jaar geleden. Maar er is nu ook van alles aan de hand. En we kijken naar hoe de jongeren kijken naar de wereld van nu. En dat er eigenlijk weinig naar elkaar geluisterd wordt. Ja, die heb ik ook gezien. Luister nou even. Ik wil gewoon beginnen. Ik ook. We gaan toch gewoon een mooi verhaal vertellen over oorlog. Nou, noem dat maar mooi. Ja, dat weet ik dus helemaal niet. Eén ding is zeker, de Duitsers waren slecht. Dat is waar. De theatermakers en de jongeren spreken jaarlijks voor het maken van het stuk ook met getuigen. Maar dat worden er steeds minder. Dit jaar hebben we echt een oproep gedaan bij verschillende mensen, organisaties. En daar zijn 5 mensen uitgekomen, onder andere ook mijn eigen oma. Maar ook de zoon van iemand die de oorlog heeft meegemaakt. Hij zelf was 1,5, maar hij heeft het verhaal van zijn vader doorverteld. En hij vond het ook heel belangrijk om dat nu te vertellen. Verhaal uit de tweede hand. Ja, verhalen uit de tweede hand. Die worsteling, dat er steeds minder mensen zijn die de oorlog hebben meegemaakt, die kennen ze hier in het Bevrijdingsmuseum Zeeland, maar al te goed. Die verhalen zijn heel belangrijk voor ons, omdat de generatie die de oorlog bewust heeft meegemaakt, die vallen langzaam weg. Hè? We kijken dan vooral op dit moment naar de 90-plusser. Het is zaak om die verhalen zo snel mogelijk vast te leggen, nu het nog kan. Daarom maakt het Bevrijdingsmuseum al jaren bijzondere portretten van ooggetuigen. Ik zeg zelf altijd, wil je de geschiedenis tot je nemen, pak je een mooi boek. Dan ga je thuis op de bank zitten. Maar je maakt het echt beleefbaar aan de hand van die persoonlijke verhalen. En dat vinden wij als museum belangrijk. En dat de Tweede Wereldoorlog ruim 80 jaar na dato nog steeds ruim aandacht verdient, vinden ze ook hier in Park Torenvliet. We gaan nu iets herdenken, terwijl er ook van alles aan de gang is. Maar daar durven we niet eens naar te kijken. Dat is een beetje het dilemma wat we spelen. Maar daardoor is het juist belangrijk om die verhalen te vertellen en wel te luisteren naar verhalen van lang geleden. Omdat dat is lang geleden, dus dat is ook makkelijker om naar te luisteren. En dan kan je weer een beetje meer verhouden tot het nu. Yes, tot hier. En dan bevrijdingsdag 5 mei. 40.000 mensen trokken naar Vlissingen voor het bevrijdingsfestival. Het is 5 mei en dat betekent dat we de vrijheid vieren in heel Zeeland, maar ook hier in Vlissingen bij het Bevrijdingsfestival. En achter mij trapt de Jossie Band af. De bandleden kwamen vanmorgen per helikopter in Vlissingen aan. Hoe was het? Gaaf, zo gaaf. En toen moesten ze nog aan de bak, samen met zangeres Maan. Nou echt, ik ben zo trots op iedereen hoe het gegaan is. Naast de muzikale optredens werd zoals ieder jaar ook de Van Randwijk-lezing gehouden in de Sint-Jacobskerk in Vlissingen. Schrijver, historicus en journalist Geert Mak sprak zich duidelijk uit over de huidige situatie in de wereld. Met name over president Trump. Kunnen we deze dagen nog werkelijk herdenken en vieren zonder schaamte? Terwijl wij nu compleet verslaafd zijn geraakt aan een Amerikaanse tv-serie. Het was gelijk duidelijk om wie het ging. Omdat ik het verschrikkelijk vind wat er op dit moment in de wereld gebeurt.
Maar hij eindigde met een hoopvolle boodschap. Niemand is verschoond van de plicht om een goed mens te zijn. En nee, niet bang zijn, moedig blijven. De organisatie kijkt terug op een succesvolle editie. En dat zag er zo uit. Jong en oud genieten van muziek bij het hoofdpodium van het Bevrijdingsfestival. Maar daar ging het niet alleen om. Nou, ik vind het zelf altijd gewoon heel mooi om te zien dat het publiek natuurlijk komt, vooral die mooie en grote artiesten. Maar dat er ook heel veel gebruik wordt gemaakt van de inhoudelijke onderdelen. Zodat iedereen echt de boodschap meekrijgt waar het festival natuurlijk uiteindelijk voor bedoeld is. Dat is natuurlijk stilstaan bij onze vrijheid. En dat deden tienduizenden mensen uitbundig. Een succesvolle editie dus voor de organisatie. En dat is prettig, want het Bevrijdingsfestival heeft moeite om de broek op te houden. Het blijft een dun randje waarop de festivals balanceren. En daar zullen we ook gezamenlijk als festivals moeten proberen om dit jaar ook weer een draai aan te geven, zodat we ook de toekomst gewoon goed in kunnen. Toch heeft de organisator het volste vertrouwen in volgend jaar. En hij durft zelfs al een beetje te dromen. Ik zou wel graag een keer een van de grote Zeeuwse artiesten hebben. Het lijkt me toch wel een keer leuk. Maar ja, we hebben in Nederland zoveel moois te bieden. Ik denk dat we het elk jaar best wel goed doen met de line-up. Dus ik heb volste vertrouwen in dat volgend jaar weer heel leuk en uitgebalanceerd wordt. En vooral veel Zeeuws talent ook, ja. Als er volgend jaar nog genoeg ruimte is op het Scheldekwartier, wordt het festival opnieuw daar gehouden. Ziekenhuis Zorgzaam heeft als eerste ziekenhuis in Zuidwest-Nederland een knieprothese geplaatst met hulp van een robot. Daarmee is het ziekenhuis in Terneuzen een van de weinigen in Nederland die deze techniek gebruikt. De robot ondersteunt de chirurg tijdens de operatie en moet zorgen voor meer precisie en betere resultaten voor patiënten. Tussen de artsen en assistenten staat iemand die er net iets anders uitziet. Geen stem, geen gezicht, maar wel een cruciale rol. Deze nieuwe collega kijkt mee, opereert mee en laat niets aan het toeval over. Uiterst nauwkeurig gaat de robot Rosa te werk. Wij als dokter, als orthopeed, kunnen dat in millimeters of een paar graden nauwkeurig. Maar deze robot kan al nog meer verfijnen en nog kleinere verschillen, zeg maar. En juist bij een knie maakt dat alles uit. Want een knie is geen simpele scharnier. Het is een complexe puzzel van botten, banden en beweging. Een puzzel die nog lang niet altijd perfect wordt opgelost. We weten dat als we alle mensen op een rijtje zetten en je gaat kijken hoe goed zijn de uitkomsten van de knieprothese, is dat ongeveer 80% van de mensen die echt tevreden zijn. Een heupen wat makkelijker gewricht is dat rond de 95%. En wij denken met deze nieuwe technieken, maar ook met de gegevens die we ervan kunnen krijgen, dat we dat nog beter kunnen verfijnen, zodat de patiënt een beter gevoel van die knie gaat krijgen. Voor het team in de operatiekamer verandert er ook iets. Waar routines jarenlang vanzelf gingen, is er nu een nieuwe factor. Een extra collega die onderdeel moet gaan uitmaken van de operatieploeg. Het is nu wel even kijken van hoe gaan we Rosa binnen het team een plekje geven. Dat is zo. Het is net of je het over een hond hebt, hè? Ja, dat klopt. Ja, Rosa de robot. Ja, dat is zo. De eerste patiënt van Rosa is de 77-jarige Frans van Damme uit Wolfersdijk. Nog geen dag na zijn operatie zet hij alweer zijn eerste stappen. Zijn gevoel voor humor heeft de operatie moeiteloos doorstaan. Ik heb direct gezegd, je bent er alsjeblieft zelf ook wel bij, maar stel voor dat ik wakker word zonder mijn onderbeen. Natuurlijk maar een grapje. Ik hou ook van vooruitgaan. En in de medische wereld ziet men dat ook weer als vooruitgaan. En ik heb begrepen dat het een succes was, dus althans bij mij in dit geval. En tot nu toe ervaar ik dat ook zo. Nou, daar houdt hij. En die vooruitgang zit ook achter de schermen. Want met Rosa beschikken artsen over meer informatie dan ooit. De robot kijkt mee en onthoudt alles wat er tijdens de operatie gebeurt. Nou, het unieke van het systeem is eigenlijk dat de gegevens die we kunnen genereren met deze robot tijdens de operatie kunnen koppelen aan gegevens die we voor en na de operatie van de patiënt krijgen via de app die wij gebruiken. Zodat het hele patiëntenverhaal in beeld wordt gebracht. Zo kunnen patiënten na de operatie beter worden begeleid door de combinatie van technologie en de artsen zelf. Bij Zorgzaam Terneuzen hopen ze daarmee de tevredenheid verder te verhogen. Zodat mensen zoals Frans van Damme straks weer zonder problemen vooruit kunnen.
Er zijn zeldzame beelden opgedoken van kaalgeschoren vrouwen vlak na de bevrijding van Goes. In het korte fragment zijn 2 vrouwen te zien die door een mensenmenigte worden bespot. Het is uniek beeldmateriaal. Het zijn historische beelden gemaakt een dag na de bevrijding van Goes. Een mensenmenigte is afgekomen op het kaalknippen en scheren van zogenoemde moffenmeiden. Een kort fragment laat 2 van deze vrouwen zien. Dus het is niet dat ik blij ben om deze beelden te zien, maar ik vind het wel heel goed dat ze bewaard zijn. En dat vindt ook historica Ina Maria Duinhouwer van het Nederlandse Instituut voor Oorlogsstudies. Het zijn heftige beelden om te zien, vooral ook omdat er is best wel wat fotomateriaal over het knippen. Ook vanuit Goes, maar ook vanuit andere plekken op het land. Maar videobeelden zijn toch wat zeldzamer. Die ben ik zelf in mijn onderzoek naar Goes en Zeeland en Noord-Brabant in het algemeen niet tegengekomen. Dus het is echt heel bijzonder dat die beelden nu zijn opgedoken. De beelden komen uit familiebezit en zijn onlangs aan het museum in Goes geschonken. Nou, het was voor het grootste deel was dat familieopname, kinderen in de tuin, uitstapjes. Maar inderdaad ook wel beeldmateriaal van de bevrijding. Alleen dan niet het bevrijdingsmateriaal zoals we dat eerder hadden gezien. De feestelijkheden op de markt, maar inderdaad toch wel beklemmende straffen van de moffenmeiden. Het gebeurde die dag op de Grote Markt in Goes. In totaal zijn 70 meisjes en vrouwen opgebracht en kaalgeknipt. De jongste waren 15 en de oudste die was 56. Hetgeen wat ze verkeerd hadden gedaan, in ieder geval in de ogen van hun tijdgenoten, is dat ze tijdens de oorlog met Duitse militairen waren omgegaan. Abra Spelman uit Goes was destijds bijna 7 jaar en kan zich die dag nog goed herinneren. Een vriendje wat verderop bij mij woonde, die kwam me ophalen en zegt we moeten naar de markt, want ze gaan moffenmeiden kaal scheren. Dus ja, wij via de Herenhens Kinderstraat hier de april af. En toen stond er nog midden op de markt dus een muziektent. En daar was men, dat kon ik dus ook zien, was men een mevrouw aan het kaalscheren. En ja, ik zie nog zeg maar de handbewegingen van de tondeuze. Want hij had nog geen elektrische en geen accu's. Dus hij moest nog met de hand. Even later werd die vrouw vlak langs hen heen afgevoerd. En je kende ze omdat ze een wat bijzonder loopje had, zeg maar. En ze liep meestal door de stad heen wat gebukt. Was geen jonge meid. Ik schat ze toch zeker ruwe 25, 30 in mijn herinnering. En ze liep ook wat schokkend. En we zouden nu zeggen, ze had waarschijnlijk een geestelijke beperking. Wat belangrijk is om te weten hierover is dat het een straf is die ook plaatsvond voordat ze überhaupt maar verhoord waren door de politie. Dus het is echt wat in de literatuur ook wel een volksgericht wordt genoemd. Ik had wel door dat het niet oké was, zeg maar. Iemand, om welke reden dan ook, zo vernederen en dan nog als het ware joelens afvoeren en dan nog allerlei opmerkingen maken. Ik vond dat niet kan. Ik had daar gewoon een plaatsvervangende schaamte voor. En dat is nooit weggegaan. Het uitsluiten van de PVV in Terneuzen is één grote poppenkast geweest. Dat zegt lijsttrekker Patrick van der Hoef. Nu het college van de afgelopen 4 jaar gewoon met elkaar verder gaat zonder de PVV. En dat terwijl de PVV bij de gemeenteraadsverkiezingen de grootste partij was met 7 zetels. Even de gedachten verzetten in de tuin. Patrick van der Hoef vindt dat zijn PVV in Terneuzen nooit een eerlijke kans heeft gekregen bij de vorming van een coalitie. Je ziet al op de verkiezingenavond, normaal gesproken loop je naar de winnaar toe en dan zeg je, weet je, gefeliciteerd. Ik heb bij heel veel partijen gezien dat dat niet gebeurde, een paar dagen na de verkiezingen. Dat er een andere wethouder in zijn dorp in de horecagelegenheid aan het lunchen was en vervolgens hardop roept, ja, we gaan er alles aan doen om de PVV buiten boord te houden. Volgens Top Gemeentebelangen, de lokale partij in Terneuzen die nu met de oude coalitie verder gaat, waren er gewoon te veel verschillen met de PVV. Bleek ook in gesprekken met verkenner Eppie Klein. Het hele beeld van nu, van ja, dit wisten we al van tevoren. Ja, dan hadden we ook niet de gesprekken met de PVV als verkenner gevoerd. Dan hadden we ook niet de gesprekken met Eppie Klein moeten voeren. Dan denk je, dan hadden we ook Eppie niet moeten laten komen. Maar daarom hebben we het juist echt wel een kans gegeven. Van zien we eigenlijk bewegingen aan beide kanten, ook aan onze kant, om toch te kunnen kijken van kan je eruit komen met elkaar. Maar er is slechts 1 gesprek geweest met de PVV, voordat de andere partijen de stekker uit de besprekingen trokken. Dus is het volgens de PVV doorgestoken kaart. Er moeten misschien Oscars uitgereikt worden voor een soort toneelspel wat er gebeurd is in Terneuzen, want waar we naar zitten kijken.
De eindexamens zijn begonnen. Er zullen heel wat slapeloze nachten aan vooraf zijn gegaan. De meeste HAVO-leerlingen begonnen gistermiddag met Nederlands. Zo ook op het Lodewijk College in Terneuzen. Voor mij is het inmiddels een paar jaar geleden. Maar als ik hier door de gangen van mijn oude middelbare school loop, voel ik toch weer die spanning. Dat is precies wat de HAVO-leerlingen vandaag voelen voordat ze aan hun eindexamen Nederlands beginnen. Misselijke buikpijn en echt misselijk, verschrikkelijk. Ja, ik zit hier zo half te trillen. Ik trek het niet meer. Nee, echt verschrikkelijk geslapen ook. Gewoon echt dat ik dacht van ik wakker werd in de nacht, denk van nee, straks heb ik me verslapen of iets vergeten. En toen dacht ik nee. Hoe stond jij vanmorgen op? Eerst rustig, maar toen dat het steeds later werd, dan werd ik wel echt steeds meer zenuwachtig. Met heel veel spanning, want het is echt niet normaal. Ja, heel zenuwachtig. Maar een goede voorbereiding is het halve werk. De oefenexamens die gingen eigenlijk best goed. Dus ik hoop dat dat bij het echte examen ook is. Zou wel mooi zijn eigenlijk. En dan is het tijd om eraan te beginnen. De eerste van een reeks. Over 2,5 week zijn ze er dan weer vanaf. Als ze in één keer slagen natuurlijk. Ja, een beetje een twijfelgeval, want ik sta er niet heel goed voor. Maar ik ga wel gewoon mijn best doen en hoop op het beste. In totaal doen er dit jaar zo'n 3400 Zeeuwse leerlingen eindexamen. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.